je ziet het, hoort het. En als je iets dichter bij de koffiehoek gaat, ruik je het zelf, dat er volop dynamiek is. Het mooie aan Stadsart vind ik dat er zeker in de afgelopen paar jaar ontzettend veel is gedaan aan niet alleen de winkels, maar ook heel veel is gedaan aan horeca, lekker eten en drinken. De strijd om de consument, zoals je dat noemt, is steeds lastiger, wordt steeds feller gespeeld. Dus je moet echt dingen doen waarmee je mensen reden geeft om je winkelcentrum te bezoeken. Food is een hele belangrijke component. En naast eten en drinken zijn ook diensten worden steeds belangrijker. En ook evenementen. En goed, mijn overtuiging is dat hoe beter je die mix in elkaar weet te verweven, hoe aantrekkelijker je wordt als winkelcentrum. Wat je ziet is sowieso een pleinfunctie waar mensen bij elkaar komen. Wat je hebt is dat natuurlijk een plek waar mensen zijn en aan het genieten zijn. Dat trekt nog meer mensen aan. En wat ik persoonlijk erg mooi vind is een iconisch element. Echt iets wat in het oog springt. Groen, met uiteraard een stuk commercie wat de beelden betreft. Maar dit zijn wel ankerpunten waarmee je het karakter, het gevoel van zo'n plek kunt laten. Dat vind ik een heel mooi voorbeeld van de Unibail aanpak. En hier valt het echt van gevoel meteen letterlijk dood. Ja. En misschien hebben jullie het ook gezien en gevoeld, dat valt het eigenlijk hier stil. Qua gevoel gaat het van best lekker en prettig naar totaal niet. Ik vind zelf wat onoverzichtelijk karakter en sfeerloos. Iets wat opvalt is natuurlijk het grote gebouw hierachter waarin V&D is gehuisvest. Waarom niet een hele mooie verticale tuin, zoals dat heet, realiseren? Zoals we ook hebben gezien. Ik vind dat iconische dingen die niet alleen mooi zijn om te zien en prettig zijn om te zien, maar ook echt iets bijdragen. De concurrentie ligt niet stil. Alle winkelcentra die zichzelf respecteren zijn ontzettend bezig met de inhaalslag. Dus niets doen is geen optie. Dag.